Laat je niet zitten! Nee! Ah, dat is wel wat voor, hè? Dat is cadeau naar de kloten. Kim, je moet hem eerst een kusje geven. Ja, wacht even! Ja, ik weet het dan! Kom hier! Je bent het zo gewonnen! Kussen! Geef hem een kus! Ik wist het wel! Kijk! Ben je mooi? Kijk! Oh, je staat gelijk, Kim! Eindelijk, deze wel! Hij heeft geen lul, er zit niks aan, hij heeft een vrouwtje. Hij is al bruin. Kan ik de rest geven? Ja, doe maar. Ja, wacht maar even, wacht. Envelop. Heb je ook iemand op vakantie? Oh ja! Dat is zoiets! Ja! Ja, maar jouw kop is erop geplakt. Stil! Nou komt het leuke. Nee, eerst een cadeau, want dat kan ik niet filmen. Nou, doe maar. Kim, je had een berichtje van Sandy. Ja, van groot naar klein. Oké, dit is... Ik wist niet dat ze met zo'n pop aan hier komen. Ik wou het net nog zeggen, maar ik dacht... Dit is leuk voor iedereen. Niet te stom. Kan ik ook maar spelen. Oh, dat kunnen we. Oké. Ja. Dat is leuk! Alleen, de meiden kunnen niet... Nee, dat is